Gaat-ie. Lekker. Ja, komt ie. Steekvlam, niet allemaal. Ja, heel leuke steekvlam. Gek, joh. Gaat-ie hoor. Dat dus. Hey, knallen we gewoon aan elkaar. Hey. Knallen we gewoon aan elkaar. Zeg je dat? Hey. Levensgevaar. Hoor je die implosie door die brand? Ja. Oh, ja. Tuurlijk. Janken met z'n allen, jongens. Met de janken willen staan. Ik heb ze warm gevoeld. Zo. Ja, klopt. Ik zag hier in één keer een driehoekje in de kamer. Dan loopt het af. Alles in de brand. Kijk hier ook, jongen. Lekker fikkie. Hoi, kijk eens wat in. Ja hoor. Die lamp is ook gek. Alles kapot. Alles brand. Hup. Hij naast de paarden. Ja. Met z'n allen. Kom maar lekker janken met z'n allen. Is die leuk, die buren? Ga maar lekker janken. Ja, het is wel de laatste. Maar eerst waar je niet komen. Nee, eerst waar ik niet komen. Ik wou naar de Burger King gaan. Dat is straks zo. Hé, dat is ook weer... Ja, ja. Wat heet, wat heet. Oh joh. Ja, ja, ja. Ja. Ja, ben je dat zeker mee. Wat ben je aan het doen, joh? Wat wil je te vertellen, joh? Wat zelfs weer? Wat zeg je? Wat ben je? Oh, wat is het veel? Een ketting. Een ketting? Even een kratje, op stil houden. Kijk dan, lekker rook jongens, allemaal lekker inademen hier rook. Helemaal geweldig. Het is helemaal geweldig hier rook. Kijk dan jongens, het regent hier ook. Komt-ie. Ja, daar komt ie. Ja, ja. Zijkant zijn er nog. Die kant groot, dat is in nat worden. Ja. Kijk die rook heen. Kijk, nou worden we nat. Zo. Nou, is goed pik hier. Ja. Vorrei imparare a tutti Goed gebouwd. Ja, zeker. Een stukje wat stevig. Ja. Dat is er over. Ja. Het ruikt hier echt lekker. Heel goed. Alles. Ja, zwarte rookpluimen hier. Waar komt het hoor jongens? Een capuchon voor hoor. Dat heb ik niet. Ja. Goed inhaleren, dan weet je zeker dat je volgend jaar niet meer leeft. Ja, precies. Ik kan er volgend jaar niet meer bij doen. Nou, ik vind het mooi. Een sekje ook om de hoek.
Dag. Laat zien. Hoi. Ik ga checken even. Ah, slecht. Heb je hem al op? Nee. Was er nog meer?